has always maintained that he left her on the beach. He said it to me. He said it to you. I'm sure he said it to everybody. If that's not the real story, people will want to know. I expect it's going to get a very big audience in America. Amerikanen kunnen niet wachten op uitzending Peter R. de Vries. En wij eigenlijk ook niet. En daarom zit hij hier. Ze is onbekend, maar heeft een opmerkelijk leven geleid. Succesauteur Judith Koelemeijer schreef een boek over het leven van Anna Boom. Goedenavond en welkom bij Nova. Morgenavond zien we de uitzending van Peter R. de Vries over de verdwijning van Natalee Holloway. De afgelopen dagen werd duidelijk dat Joran verklaart dat Natalee op het strand onwel werd en dat een vriend haar lichaam in een bootje heeft gedumpt in zee. En plotseling hoorden we Joran gisteren bij Pauw en Witteman. Ja, hij had deze verklaring afgelegd en nee, het was allemaal verzonnen. Peter R. de Vries, welkom. Gekeken gisteravond, neem ik aan? Ja. Wat dacht u toen u plotseling dat telefoongesprek hoorde met Joran van der Sloot? Nou, ik vond het wel verrassend. Op zich knap van Pauw en Witteman dat ze hem in de show hadden. Was het verstandig van Joran? Nou, ik denk dat als ik zijn advocaat of zijn ouders was, dat ik hem dat ernstig had afgeraden. Was u verbijsterd toen hij zei, het staat inderdaad allemaal op band. Peter R. de Vries heeft dat en het is allemaal onzin en gelogen. Nou ja, dat is natuurlijk het enige wat hij kan zeggen. Want op het moment dat hij zegt van ja, dat is serieuze stuf, dan bekent hij natuurlijk. Dus de enige mogelijkheid die hij heeft is zeggen van ja, het was een grap, ik heb het verzonnen. Dit was de uitweg? Ja, een andere uitweg is er niet. We praten zo verder. Want we hadden vandaag een gesprek in Amerika. Er is natuurlijk ook heel veel belangstelling voor de zaak Holloway. De omroep ABC bijvoorbeeld, die heeft delen van het programma van Peter R. de Vries al gezien en aangekocht. En ABC-presentator Chris Cuomo was vandaag in Amsterdam om het programma voor te bereiden. En Tonko Dok die sprak met hem. From what you've seen on tape, how explosive is the material? I was very surprised by what I saw on Mr. de Vries's tapes. I would not have imagined this if I were told about it before. But in cases of criminal law, it's very difficult to make a case for homicide. And I don't know what the prosecutors will do with this tape, but I have to believe that your audience, my audience, will be very interested in watching what Mr. de Vries has. But can you give an example of what you've seen? Well, no one will speak for the tape as well as Peter de Vries will himself. But I think that it is a series of undercover operations that expose the thoughts and feelings of what happened that night from the main suspect. Het is heel erg vervelend, maar wat ik heb gezegd klopt niet. Dus, en dat is ook uit te zoeken of dat klopt of niet. Je bent dus niet met een bootje en Natalee Holloway het water opgegaan om haar daarna in het water te laten glijden? Nee, tuurlijk. Dat is absoluut niet gebeurd. Nee. I saw Dutch television last night, the show with the two men. Very interesting show. And they got him at his grandmother's house. And he said, I told somebody something I should not have said. And the interviewer says to him, you said that you were there, she died, and he went through the whole situation. And he said, yeah, I shouldn't have said that. I was joking. At a minimum, it is not something that Joran van der Sloot, of all people, should be joking about. And the more it means, the more valuable it could be to the prosecution. Het is gewoon ongelooflijk dom geweest. Echt niet normaal dom. En ik hoop gewoon dat het wat rustiger blijft. Want er wordt nu een hele hoop heisa gemaakt en het is niet goed. Joran van der Sloot, do you think he will still be a free man next week? Of course, it's up to the authorities. I mean, they closed the case. They said if they had new evidence that pointed in the direction of a crime, they could reopen the case. I would not be surprised if they believe this tape from Mr. de Vries gives them that proof. You never know what they're going to do, but they have seen very aggressive in wanting to get a solution, and they couldn't find any proof. This may lead them in a different direction. Iedereen ziet het zondag wel, maar het is echt niet, dat is ook makkelijk te bewijzen dat wat ik heb verteld niet waar is. Dus. Peter de Vries is going to America next week. What can he expect? He can expect a lot of attention.
He's very tall, like all of you Dutch, and he's got something that's of great interest to them. And he has a reputation here in Holland that people in America don't know about. And I think that it'll be a very interesting adventure for him there. He's up against big competition, though, because it's the presidential election. And it'll be an interesting measure for journalists from here about what the American people care about, how the Natalee Holloway story compares to the American presidential story. Dat was